Het is vreed, 20 juni, de dag dat. In deze allerlaatste bind van dit seizoen. Jetbuien van Reitse Prioe. Margrethe Graaf haar agressie kwijt wol. En Roelof en Skelte Meisma een potje kwarbolje. Goeie en welkom bij deze allerlaatste bind van dit seizoen. We zullen in deze speciale aflevering vooruitzien naar het gevoel van de simmer, de zinnen, de ijskoos, het strand, de gruttenfestivals en de sportevenementen. Het komt alle jaar onder water. En we zullen daarover praten. Maar de verste gasten die je al volle vaker zien hebben bij ons aan tafel. Maar nou eerst gaan we naar de Bientuin, want daar is Miranda. Juist nog op oerrol, nou weer in de Bientuin. Het famke, ze shot wat van de vrood. En Miranda, daar is de roze overal en weer rondien. Waar zie je met haar snoeren? Nou, we zullen het hebben over hoe je nou de simmer terugkomen, want wij binden er inderdaad even net. Dus ik wil me overal eigenlijk wel even uitwasken. Ken dat wel? Ja, dat kan wel. Ik heb een topkafari waar er wel even in kan. En dit ben de tuinbien, want die ben klaar voor de simmer. Tuinbien, mijn kleer, die kan weten. Mooi, we kunnen tuinbien niet en de overal die is smarig, dus die kan nou wel in de wask. En hier in het Bindcafé, dan wil ik wat lekkers voor u klaarmaken. En daarvoor hebben we ons eigen televisiekok Reitse Spanning aan mijn naam. Reitse, wat is mijn naam? Nou, ik ga lekker naar jetbaaien van de Koude Groen. En die roeken zo lekker. Nou, het roekt hier helemaal lekker naar jetbaaien. Ja, en die maakt je weer een beetje pittig, maar een beetje piepen er terug in. En dat is verrassend lekker. Komt ook een beetje remmen terug in. Een beetje opklopje. Lekker, maar pieper en vastje jetbaaien. Nou, het klinkt heerlijk, Reis. Het is trouwens ook een hele speciale dag voor jou, hè? Want het is die trouwdag. Precies. Ja, toch? Voor jou dan treed ik hier mijn Trientje. Hyper de piep! Hey! Lokweeske Reitse. Benijd hoe die jetboy mijn pieper dan dadelijk smijt zie. Ja, het eerste seizoen van Bient dat zit erop. Op maandag 23 september verliezen hier toen wie de eerste uitsturing. En we binnen nu altijd onder 179ste uitsturing. Een paar fragmenten. Rustig ademen. Als je soms in de krant leest voor knokpartij in de discotheek, dan denk ik wel eens van die is te weinig voorgelezen. Bach is een Fries, de conclusie van Steven Sterk. En ze zeggen ik dat er 12% komen is op mijn halve stad toch, dus die krijgen we het niet. Ben ik het net niet eens. Wie de vrouw helemaal van u. Het wordt wel tijd dat de piekjes uitvleerlen. Als maar knippels in die overal. Ik heb natuurlijk even een gong west. Is dit nou echt de ultieme erkenning eigenlijk? Ja, dat komt natuurlijk wel op Dellen. San Francisco, no one wears real winning clubs in San Francisco. Unieke kwaliteit en dat moeten we zien litten. Nu komt die hartstikke bescheten uit, terwijl die anderen ook over links daar op hem toe komen. Als we een nieuw opbouwen, dan... Dat is natuurlijk ook een klein beetje avondbeestje. Maar wie ben maar gewoon? En let u is gewoon door. Hast je ook vertrouwen in het KNSB dat ze een goede beslissing nemen? Nee, nooit. Als Nederland in de finale komt, krijgt dat deze. Oké, super. Leuke mensen. Ja, absoluut. Is toch die meesten al hier wel? Nee, lange wij. Is er eentje west dat die ken ik? Ja, Lutje Jacobi. Prachtig om even waarom te zien. Het Aroene seizoen van Bient. Maar ja, nou ben we touw op vakantie en ik weet niet hoe het met jou zit. Maar ik kan dan heel makkelijk op de laatste werkdag lekker die door achter me dicht slaan. En dan hek ik vakantie. Hoe kom je in de restaurant te landen? Daar zitten we het even over. Steven Sterk en Sjoerd Bootsma, welkom. Hoe kom je in die restaurant? Is dat ik voor dadelijk of het het even tijd nodig? Nou, Hij zit al in de restaurant. Ja. ik heb mezelf beloofd om een maand op vakantie te gaan dit jaar. Want dat is 3 jaar geleden. Dat het langer dan een week was. En, dus ik ga het proberen, maar meestal ben ik de eerste week chagrijnig. Oh, waarom? Ja. Nou, weet ik niet. Dat ben ik dan gewoon. Alles er even. Ja, en dan is er nog van alles en dan gaat de telefoon nog een paar keer en dan moet je nog een keer op de mail kijken en dan is er weer iets niet goed en dan. Ja, maar moet dat of dost dat gewoon? Ja, dat doe kun je toch dan niet loslitten dan? Ja, dan ga ik dat proberen. Ja, nou, loslitten. Misschien inderdaad het. Doos, Steven? Ik heb het heel gauw los. Als ik op Schiphol ben, dan let ik het los. En dan eerst wat dagen, ik doe helemaal niks meer. En ik alleen maar zwemmen en pilsken en sliepen en boek lezen en even knippen ervan. En na 3 dagen begin ik me te vervelen. Dus dan maak ik wel wat aan. Ja, waar is het in eigenlijk? Ik ga nu weer even naar mijn vriend in Turkije. En even in het mooie warme wetter van de Egeïsche Zee zwemmen. Dan is dat droog, want zo zout is het. Dat scheelt ik voor het zwemmen. Nou. Of ja. zo'n sporter Ja, dan, heerlijk. Voel je net zo vol op het waan? Het is een heel soort vreugdewijn daar in Turkije. Ik heb daar vrienden mee, ik heb een heel soort kochteken, een soort handeldingen. Want ja, ik ben 3 dagen er binnen, maak me wat van. Dus ik ga ik nooit langer dan een week. Maar als ik langer dan een week ga, dan krijg ik heimwee. Dan maak ik waarom de Friesland. Zo. Ja.
We gaan eventjes naar de sportmeesken daar in de hoeken. Eerst eventjes, Gerard, journalist van het Fries Dagblad. Ik denk, dat is de telefoon nooit los laten denken. Heb tijdens die vakantie net? Nee, je bent toch wat een nieuwsjunkie, hè? Dus je moet het wel wat volgen wat er om je heen gebeurt. Maar wel mijn mate. Ik bedoel, het is wel zo dat op een gegeven moment kan je wel even stellen worden. Je eigen kranten spit ik net helemaal terug bijvoorbeeld, maar als er wat is. Ik bedoel, het kan net zo zijn dat ik weer kom van vakantie en 4 belangrijke nieuwsitems helemaal, dat ik van niks weet. Je een fan naar je speler of Cambuur of wat dan ook. Je wil het eigenlijk toch wel weten? Ja, op hoofdlijn wel, maar ja. We gaan naast nemen naar die wortvrouw Berber, maar eerst eventjes naar Agen Veldboom. Die ideale vakantie, dat is grif op een scootje. Nee. Nee? Nee. We binden de scootjes stevig vast in de haven en we stappen in de camper en we gaan naar Frankrijk. En dan moeten we nog hutrieden en gauw even alles sjen, want we moeten voor het scootjes zien waar we omwezen. Ja, even een rijtje, want wat is die absolute favoriete ontspanmoment? Nou, ik ben, want dan ben je ondernemer. Ik ben aan het werk. We gaan er ook in het restaurant natuurlijk, dit is simmer. Maar ik ga elke dag een vast moment, misschien komt dat wel 34 jaar, dat ik met Trinity trouw ben. Maar elke dag om 4 uur drinken wij een glaasje wien. En soms slaan we wat door, maar net vaak. Zo, dus dat is mijn ultieme ontspanningsmoment. Heel goed, heel goed. Proost, nog even naar Berber. Wat is het om te ontspannen? Ja, bij mij gaat gewoon de telefoon uit. En die blijft ook vaak wel uit. En dan de eerste dag gaan we gewoon gelijk de natuur in. De natuur in? Ergens op een berg zitten of op het water en gewoon helemaal niks. En dan zakt het ook allemaal wel weer weg. Ja. Klinkt heerlijk. En dan jij je vaak, dat mensen vaak ziek worden zodra ze vakantie hebben. Hoe kun je dat nou voorkomen? Nou ja, ik heb dat zelf ook wel vaak meegemaakt. Maar dat komt dan vaak omdat je zoveel stress en druk hebt van tevoren. Dat in de laatste dag moet alles nog gebeuren. En ik heb nu voor mezelf ook eindelijk geleerd. Dat ik dus nu vandaag had ik zelfs tijd om te gaan sporten en even de sauna in te gaan. Dus ik ga morgen op vakantie en het is allemaal klaar. En dan word ik dus gewoon niet ziek. Nee. Nou, een goede tip voor de meesten. Absoluut. Nou, dit hebben we dus al 4 vaste gasten hebben we nog zien. En er zijn nog volle meer. Want we gaan even naar Roelof Laus. Maar Roelof, dus is nou ergens boeten de studio met Margrethe Graaf. Ergens boeten. En dan zit het denk ik net hoe de sport ha. Of hoe de zwarge. Wel hoe sport, net hoe zwarg. Margrethe, het is de bedoeling dat het hier in ondorst, hè? Ja, nee, Margrethe die heeft inderdaad ze net zo vaak. Ze slaat trouwens wel hut voor een vrouw, ja, bliksem. Hey, maar dit had alles met te krijgen, maar in ontspanning, hè, Margrethe? Oké. Ja, precies. Ja. Vertel deze week eens eventjes, was het mooi maken? Nou ja, het weer zelfs bestond met de provinciale steden. Dat slaan we het erop. subsidie kwijtrekken zoen. En nu hebben we 2 jaar om te bewijzen aan de gemeente dat wij heel goed werk doen. Dus dat zijn we nog. Dus ik ben blij dat dat lukt is. Hier zit net een woorden politicus op en die je me subsidie in loeken voor? Nee, zeker niet. Net één? Nee. Oké, dat was het even ophouden. Ik pak die dingen er ook even bij. Ik mij misschien nog even wat leren. Maar vertel eens even. Dit is dus voor die een wijze om die te ontspannen. Ja. Vind ik wel apart eigenlijk. Nou ja, het is lekker om te bewegen en dus is het merk als de hand gewoon oornaast. Want het is gewoon een hartstikke lekker gevoel om even in beweging te wezen. En die hele lichaam tot mij. Dus dat is een hele fijne manier. Ja. Oké. Net die meneer eerbieden, hè? Ik weet ze ben grut, maar dat jij mooi net. Nee. Maar wat maakt dan? Deze? Ja, zeg het maar. Die hele lichaam tot mij, de linkervoet zit voor. Oh, en, linker, ja. Ja, hartstikke mooi. En als het vooruit stoot, dan gaat het samen. Die hele link, maar de heupen mij. Zo. Heel, ja, mooi. Oké. En is dit nou echt voor die, want dat is een directeur. Ja. Hij is zo'n 20 mensen. Hij is maar te onsturen. Ja. Hoe lost dit op dan, die spanning? Of zo? Ja, mooi. Oké, mooi. Dus ja, wie een goeie? Ja, dat wie een goeie. Ja, mooi. Ja, nee, ik doe orenmanieren. Ik yoga en bodybalance. Dus ik ben graag, als ik vrij ben, dan ben ik gewoon met het gezin bezig of met de sport. En dan is het gewoon heel iets anders. Net met de holden, maar met het lief. Oké. Dus. Luister. Nou, raadje. Oh, dit is een echte niet. Hey, hallo, dat is niet de afspraak. Hij krijgt het nog echt op zich. Ja. Nou, ik ben blij dat wij hier zitten. Wij zitten hier wel aardig veilig. Ja, het hele seizoen hebben ze volgend in de bientuin, hoe die ik tabloei kwam. Letterlijk. Maar Miranda, ja, nevens mij ken je me heel nog net op vakantie. Want die bientuin die kent toch net zonder je. Wij kunnen net op vakantie, zei Diana. Dat heeft ik al een keertje mij zijn, hè?
Ja, Johan Toen had ik net een vakantie. Helaas meestal. Net oors. Maar ik moet toch al even voort, dus hoe moet het dan? Nou, dan zegt even naar de boorlie, maar sorry maar een lief aan de Martie de Griende, maar uit de tuin ga je. Ja, ik ken wel goed met de borden, dus dat slaagt het wel. Hey, wat heb je nou van Simmer vooral van de tuin? Nou ja, sla, andivie, ja alles, wie hij van alles inzet. Dus de tuinbien, windkleren, sla is nog kleren, andivie kerst al van eten. Dus snijbiet, bietjes komen er al aan. Dus kerst al een heel miel kleermeidje. En is nou, ik zei, als je al op vakantie ging en je hebt de boorlie die te wel verzwaar je dat er een grote kans is dat de boel verpietert? Ja, het mag er wel bijhouden. Maar goed, als het al goed bijhouden hast, dan kan je best wel 2 weken voort. Dan zegt wel weer even aan het werk, maar dan is het nog te dwaar. Maar 6 weken voort en er past net dingen op, dan kan je wel eens krijgen wat er gebeurt. Nou, 6 weken heb ik net vakantie. Is het eigenlijk wel vakantie? Ja, een weekend. Een weekend? Tuinman kan het voort, hè? Dan ben je voor het leven? Ja, dan ben je voor het leven. Oké, nou, sla eten dus, zeker nou. En ik ging gelukkig wel op vakantie en aardpas wel op het tuin, Diana. Gelukkig. Dat valt het daar dan. Ja, precies. Jongens, we zullen het hebben over cultuur. Want wat is er in de Simmer al te doen op het gebied van cultuur? Nou, ik kan je vertellen, een heel soort. Ja, er is dus genoeg te redden deze Simmer van braderie en strittenfestivals. Gezellig hier troef en ik kan me vaststellen, heren van de cultuur, daar zorgen je al man naar uit. De braderie en de dwarfsfeesten en de stritfestivals. Oh ja. Dat wie ze krijgt. Ik ben net zo van de gezelligheid, van de leuke dingen. Ik vind de Simmer maar... Dat is van de net leuke dingen. Precies. Ik ben net van de Simmer, mag ik heel eerlijk bekennen. Dat is net van de Simmer? Nee, de Simmer vind ik net zo'n neskerig seizoen. Alles green, alles is kleren en alles. Maar ik qua evenementen net? Nee, het is vaak wat kleinkunstachtig en ik moet bekennen. Ik ga net zo vol met de kleinkunstachtige dingen. Dus ik wacht je eens weer op een nieuw seizoen. Maar het is ook een soort restmoment. En wat doe ik wel in december? Ik zie je naar je paden begin Friesland te zien. Ik kom een stuk en ik naar de Klaar, daar kom ik nooit. Of ik ga naar de Zuidwest ook, waar ik heel graag kom. En ik vind wel wat dingen, dus cultuurhistorie. En ik heb nog, denk van cultuur is iets sieren. Ja. Met meer mensen niet te verstaan van hem. Maar wanneer ik je naam? Maar mooie ploeg mensen, die vreun eten. Mooi in de tuin, mooi zitten. En dan kun je motief van elkaar hebben. Dat vind ik heel wichtig. Dat is cultuur. Dus dat met 2 elementen. Ik ga wel even naar de PC. Dat vind ik dat wel? Ja. Ja. En Sjoerd? Nou ja. Stoot die echt op? Ja, ik heb eerst mijn eigen festival, Welcome to the Village, over precies een maand. Dat is nu, ik verheug me nu even helemaal nergens op, behalve op dat festival, want het is 80 uur per week met een hele grote groep mensen. Dus dat is echt heel hard werken en dan is het opeens geweest. En dan moet je de boel opruimen en een beetje evalueren en dan hopelijk op vakantie. Ja, maar Welcome to the Village, ja, dat is een heel groot succes, hè? Ja, en ik hoop dit jaar weer, want daar gaan we natuurlijk voor. Wordt iets groter. Alle acts en alle bands zijn bevestigd, 85 stuks. Goede weer is besteld. We zijn een paar hele mooie projecten bezig. Die gaan we de komende dagen ook nog bekendmaken. En, tipje van de Sluierofest? Wat zeg je? Een tipje van de Sluierofest? Tuurlijk. Ja, ik mag het eigenlijk niet zeggen. Nee, eigenlijk niet, maar daar kijkt toch niemand. We gaan heel veel dingen bouwen zelf. We hebben net 700 pallets gratis gekregen en daar gaan we heel veel dingen van bouwen. Echt grote dingen ook. En we hebben ook onze eigen koffie gebrand. En één band? Neem eens Ian Band. Ik heb heel veel zin in Daniel Norgren. Zweedse bluesheld. Heel mooi. Doet een beetje pijn. Dat is mooi. Ja? Dat is het pijn. Ja, soms mag muziek een beetje pijn doen. Ja. Dat was van Pine en dat was van net mooie dingen. Dat wordt echt een geweldige Simmer. Een geweldige Simmer. Dit was een festival. Ja, maar wat zijn de dingen die je mist in de Simmer? Wat mis je? Ik mis het verrooiende waar, dus de loften. Maar verder mis ik net zo vol in de Simmer, nee. Nou, laat ik die helpen op het moment van bijvoorbeeld de theaters die nog al dicht. Ja, mooi toch? Dan kijk je een keer in de rest. Alles moet je met altijd alles bijhouden, maar daarheen en hoe een keer ergens net heen. Dat lijkt me heerlijk, vind ik dat. Ja. Maar al die festivals, daar komt sowieso net. Ik is net even naar een dwarpsfeest en een leuke stritfestival. Jawel, maar er zijn zo soorten. Dus ik pik er wel een per uur waar ik heen ga. Ballonfeesten op een jouwer?
Is dat cultuur? Wanneer is dat? Ja, wanneer is dat? Nou, Rijtse, wanneer binnen ballonfeesten? Och, nou ja, dat ik hoor wat. In juni, begin bouwvak. Nou, we hebben eerst de season, de ringriederij, dus de Friese boerenbruiloft. En diezelfde jongens is de opening van de ballonfeesten. Dus 2 evenementen op één dag. En het is Balloon City van de Jouwer. Top! Een top-evenement? Snap ik ook waarom wij niet zoveel kaarten aan Jouwer mooi verkopen. simmen, prachtig. Wat zou dat, Sjoerd? Nee, onze kaartverkoop in Jouwer loopt niet zo goed. Ik dacht, misschien kunnen we het daar even over hebben. Ja. Nou, misschien bij deze. Waar moeten we vooral wol hinnen, deze simmer? Nou ja, dat weet ik niet. Ik ga op vakantie in augustus. Dus ja. Maar qua evenement? Nou ja, kom gezellig bij ons langs op de Groene Ster. Ik vind Madness, komt heel vaak niet in de overzichtjes voor. Festival op Ameland, heel erg tof. Daar moet je vooral denk ik naartoe gaan. En sowieso zou ik gewoon lekker gaan varen op het bad, want dat is prachtig. En denk ook dat wat je zegt, maat, denk even op Noorderzon in Grace. Dat is ik Friesland. Oh ja, ook heel leuk. Ik een beetje Friesland. Eind augustus. Ja. Als Bouke Mollema en Fries is, dan adopteren we het Noorderslagfestival 50% zeker, ja. Er komen heel veel Friesen, denk ik, hè? Ja, dat annexeren we gewoon. Er zitten Friesen in de organisatie. Ja, een mooi festival. Ja. Oké. Ja. Nou, we zullen er nu uitzien. Tegen dank. We gaan weer even op de sportieve tour. Wil ze Rijtsen even mij lekker gitaar, maar die jetboy. Die staat een tractor. Ja. Roelof, die wie niet krijgt on het boksen. Nevens mij die dat hier achter het café. En ik weet net hoe de jongen het doet, maar nevens mij zit hij op dit stuit op de orenkant van de rood. From the banks of the Hudson River, New York City, USA. Here is your host for Omroep Friesland, Roelof Lausma. Ja, Martin. Hey. Zal ik eerst even boksen? Zal eerst op het fietsje? Ja. Het is wel druk hier, hè? Het is hier echt extreem, ja. Hey, maar we zitten net van Eertza op dit racefietsje. New York City. New York City. Vertel. Yeah. Ja, de mooiste stad waar ik ooit wist ben. En waar ik over een paar weken weer heen gaan. Dus al het hebben hoe we de simmen besteden moeten. Ja, New York is een van de meest fantastische bestemmingen om naar dat te gaan. En ik ging daar met mijn vrouw en mijn zoon heen. En wie weet gaan we daar wel even op de fiets door de stad. Al moeten we dat nog even verkennen, want het is behoorlijk link te wezen. Die Nederlanders de les en West hebben weer. Maar die 400 hier, toen binnen bijvoorbeeld fietspaden. Ja, precies. Ja, er is een hele mooie niet langs de Hudson. Ja, New York is gewoon een en al dynamiek. Op elk plak waar je uit de metro naar boven komt. Is dat? Ja, dat gebeurt elke seconde gebeurt er wat. Ja. Brandweer, hè, dat is ook een leuk gevoel als iets zo'n heeg gebouw is dat het in brand stiert. Ja, New York is de meest fantastische stad om rond te rennen. Die energie die de hele dag trok hier. Maar wat is het voor jou? Want we hebben het hier over. Ja, ik heb toevallig nou 3 directeuren die ik een paar vragen stellen, maar hoe ze binnen uit de vakantie er nog thuis. Ja. Dus toen is een soort mensen kunnen. Kun je er helemaal loskomen van alles wat die is? Als ik het werk echt klaar heb, en dat is altijd even stressen ontein, dan kan ik de knop heel snel. Oh ja, verdikken. Dan kan ik de knop heel snel omzetten. Dan heb ik in de auto de muziek al goed loert on en dan heb ik echt vakantie. Dus dat ken ik heel goed. Okay, dit ken ik een heel soort mensen doen. Nou, in New York, dat is vrij luxe. Maar als het nou een paar in hebt en dan wordt in de buurt, wat zou je adviseren? Nou, ja, waar ik de meesten best wel eens een keer voor in beweging krijgen wil, is Noordwest-Friesland en ik Noord-Eerst-Friesland. Maar de vaarroutes die daar ontwikkelen binnen, er zijn echt hele mooie vaarroutes ontwikkeld. De Noordelijke Afsteden vaarroute, de Lits-Lauwers naar de Lauwers-Marta. Echt eens een keer een hele orenervaring, maar prachtige authentieke dwarpen onderwijs. Best lekker eten en drinken kerst. Potverdorie, wil ja, jongen, ik sprint die eruit. Ja, ik zal die krijgen. Je krijgt je hartstikke warm. Dat wie dus de dat ding dus hier. Hartstikke bedankt, jongens. Jongens, dan gaan wij naar Miranda. Want de tuin die daar bij die in bloeit zit, Miranda. Is er trouwens ook wat intussen in al die weken wat moois opbloeit tussen die en aard? Nou ja, waarom stel je die vraag, Arjen? Nou ja, ik bedoel, er is een soort van romance daar aan de orenkant. We zitten hier helemaal in donkerbroek. Arjen wil weten dat er iets tussen u's opbloeit is. Wat is daarop uw antwoord? Ja, dat mag ik geheim blijven, hè? Wat ik geheim bedoel. Maar jij krijgt wel dat hij Kwadlien 24 hier trouwt is, mijn klas, hè? Dat zei ik genau, of net? Hè? Zo is dat. Ja. Maar krijg je een soort vragen, hoor? Nee, hoor. Prima.
Hey, wat moeten wij nou doen? Want we zijn er in september ben we eruit. Wat moet er dan nog gebeuren in de tuin? Ja, het is een beetje bijhouden, wat schoffelen. En je kan er wat radiscus bij zetten, dat lietse spul. Maar verder kool, bien, dat groeit al je wel. En ja, je wist niet van de spekbien. En die ben in september ook leren. Hoe verder is niks van te doen. Aha, dus als je in september weer op de tuin bent, dan kun wij lekker spekbien eten. Spekbien. Hier is ik nog een oranje bloemkooltas aan. Hoe is dat mooi? Het begin er. Ik zal hem even zien. Dit is een lidske. Het is nog net een supermooi exemplaar, maar samen die ongeveer worden. En dan volle mooi natuurlijk. Dit is een beetje een ziekelijk plantje. Maar hier is oranje. Maar dit komt helemaal goed. Die oren dat prachtig mooi. En we krijgen oranje bloemkool. Kijk, als oranje in Brazilië moet mooi op gang komen. Dit is een goed begin. Rustig beginnen en dan wordt het einde altijd goed. Wat wist je nou het meeste naar uit, naar de tuin? Ja, ik vind de oogst altijd mooi, na de vakantie. Het alles, de spekbien, de pompoen, de jarabbels eruit en de waardbientjes en dat soort woorden. Dat is het mooiste. Als dat een beetje knapper uithalen, dat is altijd een grote voldoening. Ik vind het wel mooi, hè? Want in januari stien weer ik, wie er helemaal neert en maar snel eens zien. Ja, zo kan je zien, hè. En vooral als alles wat achter elkaar de tros, die filmpjes ik, zoals hoe hard het verhoort. Als er elke dag in race, dan sjost het ze bord net. Maar ja, het is altijd een mooi resultaat. Het mooiste mag nog komen. Het mooiste mag nog komen. Nou, het waar een beetje gunstig bloed, dan komt het helemaal leer. Nou, yes het Arjen. En daar woek het dan verder maar bij litten. Dat is heel verstandig, denk ik. We zitten nog midden in het WK voetbal. De Nooit zelfs de Tour de France, Wimbledon. En dan hebben we nog de Friese evenementen zoals de PC, het vierliepen, de Tallship Races, het FK vierliepen en het Scootsie. En zijn ze deze simmer in Friesland weer van alles te doen. Can we go back? This is the moment tonight. Bliksempiebe, die lijkt op en die valt in de voorstap van het Jereveen. En het lijkt op dat dat zien geluk is dat er daar om Oerijn komt. Dit ga ik nog nooit doen. Can we go back? This is the moment, tonight is the night. Tot de koude oren neemt nou vol Sint-Paul en de bal getroffen in de bal. Ja, grote sportevenementen. Intussen binnen de sportdeskundigen onderscout Berber van den Berg, Age Veldboom en Gerard Bos. Welkom jongens en dames vanzelfs. Ja, is er één sportevenement weet je nou echt naar uitjoggen, Berber? Nou, ik was vorig jaar bij de PC en dat vond ik toch eigenlijk wel indrukwekkend. Ja, want? Ja, nou, ik was er eigenlijk helemaal niet echt mee opgegroeid. En ik vond het wel mooi om vooral de passie te zien van die spelers. Achteruit! Oh, ja. Snap je het keert spul? Nou, dat heeft wel even geduurd. En mijn vader heeft het uitgelegd. En toen ben ik het toch maar weer aan iemand anders ook weer gaan vragen. En uiteindelijk snap ik het wel. Dus ja, want die is boostcoach, hè? Laten we even voor de duur. Ja, ja okay. Maar voor hem is alles normaal. Dus dan, ja, ik moest mee. Nee hoor. Nee, voor hem is alles normaal. Dus leg het maar eens uit aan een leek. Nou, dat schijnt best lastig te zijn. Ja. Age, het scootjesil? Ja, hoe kan het sareren? Nou, ja. Nee, maar inderdaad. Echt, daar sjog ik wel naar uit. En dat is 3 weken. 2 weken SKS en een week IFKS. Ja, maar laten we het daar even nog aan. Want we weten natuurlijk nou de winnaar al Age. Laten we eerlijk zijn met SKS. Dat weet we Snits, Douwe Visser. Hoe kan het nou toch dat die Douwe Visser de sapbop uitsteekt? Nou, er is niks zeker. Want moest toch eens even om Berber vragen. Wat die vlucht van Jenne Woord het komend jaar dwaan zal. Nou, ja, dan is maar uit Berber. Ja, die worden gewoon kampioen. Jenne Woord wordt kampioen. Gerard Pietersma is in bemanning, die worden kampioen. Want dan heeft ze training doen. Nou ja, ik heb hem net aan de telefoon gehad. Ik zei, we worden kampioen toch? Ja, zegt hij. Ja, punt. Maar dat komt dan terug die? Nee joh, nee. Net alleen nog, maar ik keerde van de media nog maar mijn zoon over. Ik zei, wat is nou het belangrijkste bij Tjalling en Berber in die zaal? Hij zei, focus. Dat is geweldig getraind en maar focus. Ja, want de ploeg van Jenne Woord, die herstellen die buggelering. Ja, we hebben met het hele eco-coach team hebben we dus elke zondag, 's ochtends vroeg om 9 uur, hebben we getraind in de turnhal. Ook in het zwembad, ook in de achtertuin van mensen. Dus je wat oefeningen, wat heeft dit met scootjes om te krijgen? Nou, dat heeft alles te maken met samenwerken. Je ziet bijvoorbeeld de schipper, die heeft gewoon een blindenkom. Dus die moet zich laten sturen. Nou, en de kernwaarden van Eernewoude hebben ze zelf bepaald. Street. Nou, dat hebben ze dus echt goed ook laten zien in elke training. En ik ben een paar keer mee aan boord geweest nu en het is gewoon stil.
Een paar blikken hebben ze genoeg. Maar dit is allemaal, het klinkt alweer hartstikke mooi, Berben. Maar Wolle is Ien. Echt Dwan is 2. Ik bedoel, ik krijg Costa Rica aan de lijn. Die willen graag wereldkampioen worden. Ja. Nou, ik kan je wel vertellen, dat willen ze net. Nee. En toch gaan ze het doen. Nee, ze gaan het niet doen. Want het WK voetbal, volgens dat Gerard. Het WK voetbal, daar zit natuurlijk nog midden in. Of ben je dan nou misschien al het maar de Tour? Nee, hij is naar het WK. Hè. En, ik bedoel, we hadden hier op vakantie en zei ik hou hem mooi vrij. Dus dat komt mooi uit, dus ik zit er plat voor. En op een enkele wedstrijd uitzonderen, want je bloedt net er wordt al voorop. Dan mag je echt een liefhebber. Maar nee, dat is het mooiste evenement op dit moment. Maar vanuit Friese eegpunt, jongen, wil ik toch echt graag even het FK 4 nemen. Want dat is altijd het hoogtepunt van het seizoen. Onderschatte sport. Want Keertsen is toch het groter voor ons Friesen, gevoelsmatig, scootjeszillen vanuit de traditie en de reputatie. Ik nee. De rest van het land, maar FK 4 hebt, maar je daar nog nooit west bent, maar je daar is heen. Dat is spektakel. Maar dat is toch ook bij Bart Helmond? Nee, juist net. Juist, dat denkt iedereen. Maar juist daar gebeurt het wel eens rare dingen. Tevens Hopma. Ja, bijvoorbeeld. Denk erom. Omdat het een eendaags evenement is. Want dat soort dingen haalt het beste naar boven die mensen en een mooie sfeer. En heel vaak mooi waar. Wel best ik een leefhaven, begreep ik? Nou, dat vind ik wel een prachtige sport. Dat is nog niet kunnen scootjes zien. Ja, absoluut. Wat een beheersing en wat een power die op die stok komt. En dan zo'n afsprong. Nou, dat is geweldige lichaamsbeheersing. Eigenlijk een tak van sport die een beetje onderwaardeerd is. Ja. Maar het is, dat klopt, en het is typisch Fries. Ja, want je hebt verschillende elementen. Hè. Je moet goed wezen fysiek in een skon, maar de oren. Je moet goede hand-eeg-coördinatie hebben, maar uitsprong en goede kracht, maar ik moet klimmen natuurlijk. Hè. En het is nog het mentale, want ik bedoel... de klimst haast alsof het zelf doet. Nee, integendeel. Nee, je moet ik weten wat je net goed doet. Nee, is sportief? Jawel, maar net in dat soort sporten. Nee, ik moet er meer van de balsporten hebben. Ja, wat is ik heb voetbal in Sjoen, maar dat van het voetbal in. Ja, zeker. Ja, dat ben blij te stoot zijn. Dat dekken we elkaar een beetje, toch? Oh, ja, natuurlijk. Ik vind dat heel goed. Hoe vind je het mij? Ja, ik vind het wel beter. Oké. Ja. Ben je toch sportief, Agen? Ja, ik vind van wel, maar... Waar vind je al je van net? Nou, je wordt wat ouder en dat brengt hij dan wel eens op. Dat je dan toch net meer die conditie had die je vroeger in. Ja, dat merk ik maar zelf dat hoor je wel heel veel, hè? Maar ik had laatst een gymnastiekles met vrouwtjes van 60 plus. En de fitste vrouw was 82. Nou, dan denk ik van ja, hoezo ouder worden? We worden minder sportief. Ja, maar en 82. Hoe oud voel je jezelf? Ik voel me net oud. Echt net, nooit net. En vooral omdat je altijd met jongeren bezig bent, dan bloes ik zelf jong bij. Ja. Het wordt sportief een mooie simmer. Zullen we het erop horen? Absoluut. Ja. Dan gaan we weer even naar Rolf, jongens. Want, hij had sportief sputsen. Ja, hoe sportief. Ik hoop dat hij een beetje opdroeg is. Hij had al het boksen geweest. Hij ging fietsen terug New York. Rolf Lausma. Maar hij sorry. Voorballen, denk ik dan maar. Ja, wat denk je nou? Ja, jongen, dat beetje wetten, jongen. Dat jouw me niks. Mijn hele eerst zit vol met wetten erin eruit. Maar ik kan mij het skelen. Ik gewoon trotlesten, hè? Goed zo. Skelte, ja. Dit is het een mooi verhaal. Want Skelte zei, ik heb wel €15.000 verdienen. Hij had al toegehaald. Nee. Mooi, voorballing. En dat, hoe heet het ook weer van die toernooien? Pjukken. Nou, dat is iets van zo'n meter op die koer, hè? En dat is hoort aan het dromen, maar goed. Ja, dat heeft ze mij verteld. Nee, niks ervan. Wedstrijdje. Ja. Doe maar. Ja? Ja, dat is het. Oké. Oh ja, oké. Zie je, dat is dan net al hier, maar grutspraak. Oh! Wat jammer. 1-0. Nou. Ja? Ja, nog 1. Zie je, kan gelijk komen. Spanning. Nou, doe niet best, man. Was het nog een keer? Ja, nog 1 keer. Ja, kom maar. Hey, maar vertel eens, Skelte. Ja. Want, nee, jongen, dit is helemaal niks. Krijg gooi ik hem er 4 keer achter Corine, maar dat shutten we het hier. Nee, het is nog 2-0 achter. Hoe doe je dat? Op wat dak? Nou, dat is hem erin mixt. Ja, dat is gewoon wat je leert hè, vanuit vroeger. Als je op je 5e beginnen met shutten en op een gegeven moment dan heb je het te pakken en dan is het erin. Ja, zo simpel is het eigenlijk. Moeilijker kan ik net mij Wat heeft dat voor inkomst mooi? Hoe is het dan nou werkst? Dan heeft een bedrijf, bist volgens mij altijd een ontwerp. Ja. Nou, ik denk wel dat ik zo korbal als dat ik onderneem, zeg maar. En dat is een beetje sloegslim en het is wel een beetje handig, zeg maar. Ja, en dat is mijn speeltje, dus daar hoor ik wel van. En altijd doelgericht, hè. Dus altijd voor de goal gaan en altijd willen winnen. Dus ik ben blij dat ik nou 2-0 voor sta. Ja, dat eigenlijk wist ik kansloos. Maar Matt even nog. Dat wist ik erbij, hè? Margreet, dat ik er 4 keer achter de kort erin. Ja, dat is helemaal niet. Jammer. Dat is helemaal niet.
Margreet is, hoe neemt ze dat ook weer? De vrouw onder de koe? De aufvangdame. De aufvangdame. Ja, dat is ook belangrijk, want je mist ik wel eens. Ja. Dus en om het aufvang worden, nou, dat zij in dit geval. En dat is wel handig, denk ik. Wat doe je deze simmer? Wat doe ik deze simmer? 3 weken lang lekker in Friesland. Over het wetter, terug het wetter, aan het wetter. Een beetje zielen, een beetje surfen. Ja, eigenlijk alles wat Friesland maar brengt. Dus dat is gewoon geweldig. En daar heb ik wel zin in, mag ik zeggen. Oké, ja. Nog 1 keer. Oké. Dus ik het erin. Goed zo. Nee, ik viel het al. Het is toch wat. Nou ja, jammer. Echt mooi, hè? Het was zelfkennis. Ja. Jongens, hartstikke gezellig. Ons 4, dit weer de allerlaatste beat van dit seizoen. Maar nooit de simmer, dan ben we vanzelfs weer waarom. En wel op 8 september. Dan ben ik wel benieuwd naar die pieper op die jetbaan, right? Lekker, er zit een beetje anisette bij, of een pernod. Ik er doorheen maar een puree van jetbaan, een beetje remmen en pieper. En dat is dan krijg ik even het lekkere pittige erin. Dat is wel heel apart, ja. Lekker eten. Oh, lekker. Lekker eten met rijstje. Zo is dat. Ja, jetbaan hebben we hier, die winnen er ook wel in de bientuin. Ja, ik heb al pieper. Pieper in de noos. Miranda. Miranda. Ik een goede simmer. Ja. Dank u wel. Je maakt al even een hele goede simmer. Hebben we simmer koraast, hè? Jazeker. Jazeker. En Arie net zo jaloers. Ik kom samen weer om. Oh, gelukkig. En Roelof, zullen we die tak om hier weer? Gewoon? Ja, dus just maar weer rond tafel en ik gooi aan mijn broek op een barbecue, want die is kletserwit. Oké, jongen. Hey, jongens. Ja! Dat wordt een doelpunt maken. Jongens, tegen dank Olier. En we wensen jullie een prachtige simmer in Friesland. Ontjen, ontak hem seizoen. Dag. Hoi. Het is al hasse 4. Simmer in Friesland. En Omroep Friesland komt deze simmer met een hele nieuwe app. De Omroepcam. Hier mooi kist hele speciale foto's maatje. Wat toch biegeliks van Piet Paulusma op het strand. Of een selfie met Beer Boeloe. Of met die super hippe simmerbril. Of misschien wel mooi het hier van scootjeverslagjouwer Gjolt de Jong. Van begin juli is de nieuwe Omroepcam beschikbaar via de App Store en via Google Play.